dus net bij het Hubertuskapelke geweest. Hier in Groot Haasdal. Enorm leuke traditie om door dan op 3 november een mis op te dragen. En we hebben ook net kennis gemaakt met een enorm leuke pastoor uit Indonesië die hier nu 3 jaar zit. Het is zelfs al plat brood. Zijn lijfspreuk is kom goed. Ja. En Lotus bij. En Lotus bij je, ja. Even kijken hier. En dan worden we net uitgenodigd om hier nog even... Daar zien we weer. We hebben al kennis gemaakt met pastoor. Dat is wel een leuke, hè? Nou, daarna. Ja. Dat is één van de twee, ja? Ja, de andere die was elders. En Ja, maar die hebben iedere week hun eigen om de week hebben die dan hun dan moet hij paraat zijn voor alles en dan is die. Leuk, maar Volgens je uitnodigen voor af binnen te komen. Jazeker. Met wie heb ik het genoegen trouwens? Ik ben Maria. Maria Hamburgers. Maria. Ja. Ja, als we het dan toch over kapelletjes en... Hi, ik ben Bas. Hallo, Maria. Mijn man en ik doen het beheer van het kapel. Nou, dat doet je goed, want het ziet er fantastisch uit. Maar ja, hemel. Goedemorgen, ja. Hoe was de mis? Ja? Ja, het is november, hè. Dan, wat meent je wie ik altijd in pastoor het heet? Als ze in Indonesië komt. Ja. Ja. Dat moet ook een beetje eraan wennen. Nou, Dat weer ogen is onder de armen, dus kan zo hangen. maar ik vind het wel leuk dat hij zit van Kump goed en Lotus B. Ja. Dat is en dat hij dat ook al in het Limburgs vertelt. Ja. Hé, maar nou wordt hij weer. Is dat ook een traditie? Ja. Wat is het? Dit is gehakt. Zelf gebroeien gehakt. Goh, je hebt het wel goed voor elkaar, hé. Ja. Wat zitten? Is het allemaal familie? Wat hier zit? Zo goed als, joh. Ja. En dat doen we al heel lang. Dat is echt een Onze traditie. vaders en de oudere generatie deed er ook al met. Dat is eigenlijk van, nou wel, zeker, ja, als het geen 80 jaar is, denk ik. Dat hebben we immer gedaan. 30 jaar? Dat is immer zo geweest. Elk jaar met Hubertus is hij een mes aan de kapel. En dan komt de familie. Hier bij jij, nu woonde vroeger de oudste zuster. Hè? Zij is de enige wat nog over is. En De jongste. Ik ben de jongste. zij was de jongste met zo'n 87 nu. Kijk eens. En volgens mij nog zo vet als een hoentje. Ja, zeker. Ja. Dus dat gaat nog goed. Je spreekt nog over een nek, hè? Als het leeg is. Geweldig. En heb je dan al die edities meegemaakt van die traditie, ja? Zolang het is weg. Alleen met corona worden niks Nee, natuurlijk. dat snap ik. Maar is dit dan ook een momentje dat gewoon een groot gedeelte van de familie even bijeen is? Net, ja. Dat is het eigenlijk ook het leuke ervan. Hè. De zus zich wel iedere dag omdat alles familie hier zo'n beetje even heen woont. Van die straat naar die straat. Leuk. Dat wordt- En is dat dan allemaal, wat je zei, hamburgers of is dat... Nee, dus eigenlijk Je ziet met een- Lucassen. Lucassen. Is eigenlijk Lucassen. En je ziet met een hamburger zitten. Ja. Kijk. En hier wordt het Nice Lucassen en bij ons en in Neven wordt het Lucassen Nice. Dus het wordt broer en zuster. Broer en zuster. En ook nog eens buren. Ja, en ook buren. En, maar zoek je toch nou de allerjongste van... ja? Waar is die gebleven? Oh, daar komt ze aan. Oh, kijk toch, met een eigen stoel. Kijk. Dat is... schaatsen op het parket. Ja, de jongste zijn daar van de familie. Ja. Dus als het goed is, zit hij hier voor 30 jaar ook met gebroeien gehakt. Ja, misschien wel. Ik hoop het, hè.
En wie had het kleintje? Dani. Dani. Dani, En dat kom is dan gezellig. weer, is dan weer een kleinkind van mijn jongste zuster. Kijk. Maar had iedereen nou de agenda dan geblokt voor de 3 november? Ja. 3 november. 3 november, dat is vaste prik. Dat is letterlijk en figuurlijk heilig. Ja. En eigenlijk, ja, het is dan, dat geit van de jachtenhoed, hè? Jagersvereniging. De jagersvereniging. Maar, En de buurtvereniging. Hè? Ja, jagersvereniging, buurtvereniging. maar Maria, is dat eigenlijk is dat heel belangrijk voor u dat het om de jacht draait? Of is het voor ook gewoon een leuke dorpstraditie? Voor ons eigenlijk meer. Want ja, persoonlijk hebben we weer die ganse familie eigenlijk niks met jacht. Ziet geen jeger? Ja? Maar dat is dan ook een aangetrouwde, hè? Oh, dus Dat is een aangetrouwde, dat is van de koude kant. de jeger van de koude kant. Ja. Van de koude kant. Hé, daar is hij al. Achterkant, hè? Hallo, kapelaan. Hier, kom maar. Jo. Moeten we nou allemaal gewoon beën? Wat ik... Blijven beën, hè? Ja, een beetje ja. Ja, maar alles met maten, hè? Alles met maat, kloek. Ja. Alles met maten. Ja, lekker. Maar dat is voor... Niet zo druk. Hé, maar was dit uw eerste mis? De eerste keer dat u Ja, het gedaan heeft? ik heb eerste keer de mis gedaan in dit kapeltje. Oké. Dus ja. Had u zich voorbereid in de Hubertus-traditie? Wat bedoelt u met Nou, die voorbereiding? Het is een Hubertusmis. Ja, ja. Had u van tevoren Ja. wat gelezen over Ja, de... natuurlijk. Ja? Dan geloof je dat de patroon van de andere kerk van ons in Genoud is ook heilige Hubertus. Dus van tevoren heb ik ook een beetje gelezen, zijn verhaal en dan vertelde ik naar de mensen. En dat is ook zo. Dus, Wet Emus van u, misschien weet jij dat wel, waarom Hubertus heel zo sterk vertegenwoordigd is dan? ja, dat is ook zo. Als er ook nog een Dat Hubertus is een kerk patroon is, van- een Hubertus kapelletje. En Dat is niet geweest hier. Ja? Dat was een Hier is zelfs een schans afgebroken en weer opnieuw opgebouwd, hè? Is Toen hebben ze het beeld nog eens gestolen, hè? Ja. Hebben ze het ook nog eens gestolen. Ja. Het kapel. Hubertus beeld. Maar dat is dat nog teruggevonden? Nee, Niet. nee. Nu hebben ze zo'n houten. Kan ze versniewerk. Maar was dat toen brons of zo? Of Nee, was stenen, hè? Oh. Wie gaat er dan Ja. wie gaat er nou tussenuit met een stenen beeld van Hubertus? Een verzamelaar, denk ik. Dat wordt toen Dit ook mooi vinden. Kerkenhof. Ja, ja, maar Beelden van de kerk en nummer op is een tijd lang geweest. Ja, over welke tijd praten we dan? Ja, dat wordt van Herlen nog de privédetectief die wat dat oplossen. Zuidema. Ben Zuidema. Ja, het wordt heel veel in kerken. Dit is inmiddels dik in de 80 geloof ik, maar nog steeds actief. Maar dan, ja. Het wordt. De werkenzaak. zou ik er wel. Ja, En ook of zo, hè? Het wordt leuk de laatste keer dat ze met op vakantie gingen, dat we het nu beeld metbracht. Dat is het Maar- enige geweest, man. Maria, Ja. is dat dankbaar werk? Wat je doet? Ja. ja, voor ons is het ook, ja, dit is echt een dag hoe van de dag tevoren worden al ingekookt broodjes en gehapt gebakken en Wie bakt Ik heb het al wie gepoetst. bakt het gehakt trouwens? dat heb ik gebakken. Oké. Oh, daarom. En is dat een geheim recept? Nee, nee. Nee. Oma's gehakt. Oma's gehakt. En ook En dan hebben we gisteren met de drie zusters voor die kapel gepoetst, gewoon voor die poetsen. En dan tot die weer netjes bielijk. Ja, broodje. Dus lekker, hè. u gaat dadelijk ook voor het gehakt? Nee, nog, vandaag heb ik nog vergadering. Oké. Nee, dat was gisteren gehaktdag eigenlijk. Hè? Ja. Is het gisteren gemaakt? Ja, ja.
Nou, daarom, dat zie ik. Nou ja, ik kon dan toch... ik kon dan toch voor... want ik ben wel heel beneden, Maria, wie dat smaakt. Wie vallen toch ook weer met de kont in de boter hier. Dankjewel. Oh, dat is Hubertus, ja. Kijk, zo ziet dat goed. Zelf gebakken gehakt. Uit Groot Haasdal. Ja, mensen... Lucas, moet ik eigenlijk zeggen dan, hè, want dat is dan de warme kant. Bedankt dat we even nog midden mochten zien. Van, wow, hoe gezellig en wat een leuke traditie. Haal hem in Ieren, hè? Ja. Haal de traditie in Ieren en dan komt alles goed. Komt alles goed, ja.